Vandaag een hele speciale verkiezingsuitzending en we zijn live! Vet toch? Ik kan doen wat ik wil! Dat kan allemaal. Ja, het is verkiezingsavond en we gaan er een heerlijke show van maken. We gaan langs bij alle partijen. Tekst staat bij een stembureau. En we gaan natuurlijk ook kijken bij Nederlanders die vandaag gestemd hebben. Zoals deze vrouw, die gisteren al wist op wie ze ging stemmen. Op wie gaat u stemmen? Wil u het weten? Gewoon Wilders. Ik weet dat hij niks kan, maar ik pak hem wel. Nou, ze weten in ieder geval waar ze aan begint. Straks meer kiezers en hun fratsen. Maar eerst even naar de politici zelf. Die deden er vandaag natuurlijk nog alles aan om de kiezer over te halen. Zoals Eddy van Heijem van NSC. Dat ik nooit iets anders heb gedaan. Ja, typisch NSC. Meteen denken dat je kan besturen. En eerst dacht ik, Van Heijem gaat op zoek naar de zwevende kiezer. Maar hierna is hij niet meer gezien, dus ik ga inmiddels uit van een ontsnappingspoging. Maar de meeste politici waren vandaag vooral druk met zelfstemmen. Dylan Jessicus ging samen met haar hond. En die hond was nogal enthousiast. Hoi. Hallo. Hij vindt microfoontjes zo leuk. Ja. Hij vindt microfoontjes zo leuk, heeft hij van zijn baasje. Volgende politicus dan, Rob Jetten. Ik denk dat ik niet hoef te vragen op welke partij u heeft gestemd. Wat nog wel misschien spannend is op wie u heeft gestemd van uw partij. Ja, ik ben zelf sinds 2010 verkiesbaar. Ik heb nog nooit op mezelf gestemd. En nu, net als alle andere keren, op een vrouw. Ja, stemmen op een vrouw. Nou, er zitten hier in de zaal vast wat kerels die er ook zin in hebben. Ja, toch? Ja. Maar Jette die stemt dus niet op zichzelf. Wat doet Esther Ouwehand van de Partij voor de Dieren? Welke partij is het geworden? Partij voor de Dieren natuurlijk. Op wie heeft u gestemd? Op een van onze fantastische kandidaten. Ja hoor, die heeft op zichzelf gestemd. Ja. Maar het blijft een dilemma, hè? Stem je op jezelf of stem je op iemand anders? En ga je voor zelfverzekerdheid of bescheidenheid? Jelle Beemsterboer, kandidaat voor de BBB, koos voor dat laatste. Ik heb op BBB gestemd en ik heb in dit geval, want je stemt natuurlijk niet echt op jezelf, ik sta zelf ook op de lijst, op Kees Meeldijk gestemd uit Hollands Kroon. Ah, wat lief. Toch, hij stemt dus op Kees Meeldijk, een andere BBB-kandidaat. Nou, dan ben ik wel benieuwd. Heeft Kees Meeldijk dan ook op hem gestemd? Ja, ik ga hem zelf stemmen, want zo vaak kun je dat niet doen. Tuurlijk, is ook zo. Lekker doen, Kees. Lekker doen. Nou, de meeste mensen hebben inmiddels hun stem wel uitgebracht. Ook onze verslaggever Tex de Wit, die heeft vanmorgen gestemd in Haarlem. En hij is daar de hele dag in het stemlokaal gebleven om met kiezers te praten. En ik ben benieuwd wat hij allemaal voor verhalen heeft gehoord. Dus we schakelen nu live naar Haarlem, naar Tex de Wit. Tex. Daar ben je. Hi. Ja, Tex. Wacht, hè? Sta je nou in een stemhokje? Ja, ik kan ook eigenlijk niet praten, want ik moet eerst nog stemmen. Maar je bent er al sinds vanmorgen, dan had je toch al lang even kunnen stemmen? Ja, maar ik zweef dus nog. Je zweeft nog? Het is bijna 9 uur, hè? Ja, maar je weet toch dat ik vaak twijfel? Ik bedoel, mijn kinderen heten kind 1 en kind 2, omdat ik geen naam kon kiezen. Ja, dat weet ik. Ja. Heb je vanmorgen ook weer al je onderbroek aangetrokken? Ja, tuurlijk. Ja, want hoe kun je nou 's ochtends weten welke onderbroek je 's avonds aan wil? Hè? Maar kijk nou hoeveel mensen er op deze lijst staan. Dit is toch niet te doen? Maar Tex, heb je dan geen stemwijzer gedaan? Nee, want ik kon niet kiezen. Welke dan? Hè? Stemwijzer, kieskompas, stemchecker, weet ik veel. Hè? Er is zoveel informatie. Kijk, ik heb alle partijprogramma's mee, allemaal flyers. Wacht. Tex, staat er nou een fles Fanta? Waarom neem jij een fles Fanta mee tijdens het stemmen? Dit is geen Fanta. Ik sta echt al best wel lang in dit hokje. Dit is geen Fanta. Maar help me alsjeblieft, want ik heb nog maar 20 minuten. Ik kom er gewoon niet uit. Oké, weet je, Tex, ga jij even rustig nadenken en stemmen. Dan kom ik zo gewoon nog even bij je terug. Jo. Oké, Tex de Wit. Nou, dat was dan Haarlem. Maar gelukkig kon je op nog veel meer plekken stemmen. Ook hele gekke. Hier, van dierentuin tot TBS-kliniek. Klinkt als een nieuw programma van SBS 6, toch? Over formats gesproken, het is weer tijd voor onze quiz Stembureau of Parenclub. En dit keer spelen we in de gemeente Altena in Brabant. Zijn er? Nou, veel plezier, hè? Succes. Nee, we mogen niet naar binnen. Het is weer gebeurd. Het is weer gebeurd. Dus vluchting. 3 stuks erin. 3 stuks? Ja. Gelukt.
Eerste reactie? Blij? Ja. We zullen het nooit weten. Oké. Waar je trouwens ook kon stemmen, in de woonkamer van Wim. Dat mag blijkbaar ook gewoon. Hij heeft het kleinste stembureau van Nederland. Wel hopen dat Wim aan het eind van de dag de juiste grijze bak aan de weg zet. Maar, en deze vond ik ook nog indrukwekkend. In Rijmerswaal kun je stemmen in de werkplaats van de plantsoenendienst. Maar dat lijkt me ook weer gevaarlijk, hè? Met al die machines daar. Zo van, is dit dan de stembus? Ja, Oké. En lijkt me gevaarlijk. Ook in de buitenlandse pers ging het over onze verkiezingen. Bijvoorbeeld bij het Engelstalige Politico. Zij noemen Frans Timmermans vandaag de Brussels Comeback Kid. En Rob Jetten de liberal wonderknaap. Timmermans en de liberale wonderknaap. Dat klinkt als een heel suf superheldenduo, toch? Is het een vogel? Is het vliegschaamte? Nee, het zijn Timmermans en wonderknaap. Nou, en buitenlandse journalisten gaan natuurlijk altijd op zoek naar het doorsnee Nederland en de doorsnee Nederlanders. Voters say a housing shortage is the biggest problem, leaving some voters like Annie in de Betouw as yet undecided. Maar er zijn zoveel politieke partijen. Wat is dit voor achterhaald stereotype? Dit soort kleren draag ik al 10 jaar niet meer. Maar hallo, Volendam, kom op. Nederland is meer dan dat, hè? Nou, even wat andere buitenlandse media checken dan. Das Fischerdorf Volendam sieht aus wie ein Postkartenidyll aus den Niederlanden. Doch es ist auch eine Hochburg der Rechtspopulisten im Land. People in the town of Volendam largely voted for Wilders in the last election. Woensdag kiest Nederland een nieuw parlement. Op bezoek in Volendam. Jullie ook al België. Jullie wonen naast ons, hè? Hallo. Oké, dus de buitenlandse media denken dat onze politici superhelden zijn, dat heel Nederland Volendam is en dat wij allemaal in klederdracht lopen. Ik zeg, houden zo. Zometeen komt de eerste exit poll binnen over 17 minuten. En het wordt ontzettend spannend, want er zijn wel 5 partijen die nog de grootste kunnen worden. Kijk maar naar deze peiling van gisteren. Het zit zo dicht bij elkaar hier. 3 partijen liggen nu op kop. PVV, GroenLinks, PvdA en D66. Allemaal 23 zetels. Helemaal gelijk. Als dit die uitslag wordt straks, wie krijgen we dan als premier? Geert Jettemans? Daar moet je toch niet aan denken, toch? Dat lijkt me wel. Een jonge, energieke racist die 7 talen spreekt. Maar serieus, hoe moet het eigenlijk als meerdere partijen vanavond exact gelijk eindigen? Wie mag dan het initiatief nemen in de formatie? Dat wordt chaos. We hebben gewoon 1 winnaar nodig, maar hoe bepaal je die bij een gelijke stand? Nou, ik heb dat even gecheckt op de site van de Kiesraad. Veel gestelde vragen. En als je daar kijkt onder het kopje wat als meerdere partijen exact gelijk eindigen, dan kom je bij deze uitlegvideo. Als meerdere partijen de grootste zijn geworden met een gelijk aantal zetels, zal een beslissingsprotocol bepalen welke partij het initiatief krijgt in de kabinetsformatie. Dit protocol is vastgelegd in de kieswet. Allereerst wordt gekeken naar het zetelaantal van NSC. Als iedereen is uitgelachen, wordt gekeken naar het aantal kieskringen waar de partijen hebben meegedaan. Is ook dit gelijk, dan telt het onderling resultaat in verkiezingsdebatten. Uitargumenten tellen dubbel. Als dit geen beslissing oplevert, neemt Herman Tjenk Willink een getal in gedachten. Volgens de kieswet moet dit een getal zijn onder de 68.000. Als het getal na 2 dagen nog niet geraden is, of als meerdere partijen gelijktijdig het juiste getal raden, of als Herman Tjenk Willink het getal vergeten is, of overlijdt voor het juiste getal geraden wordt, volgt het onderdeel fietsen maar in. De financieel woordvoerders van elke partij rijden in een zelfgebouwde zeepkist over het dak van de ridderzaal. De partijen met de snelste tijd gaan door naar de tussenronde, de benaderingsvraag. U ziet hier een kabouter met een pot vol knikkers. Hoe zou u deze kabouter benaderen? In het onwaarschijnlijke geval dat meerdere partijen hetzelfde antwoord geven, worden de partijleiders uitgenodigd voor het grote SBS-zwaardduel tot de dood, onder leiding van Wilfred Genee. Als een duel tot de dood geen duidelijke winnaar oplevert, zal een beslissing worden geforceerd met een gedichtenwedstrijd. Het thema van dit jaar is Grind. Is er hierna nog steeds geen winnaar, dan zal er, hoe oneerlijk het ook voelt, toch echt gekeken moeten worden naar het aantal behaalde stemmen. Blijkt dat ook exact gelijk, dan wordt het gewoon Eddy van Heijem. Nou. Fijn om te zien dat er in elk geval over nagedacht is.
Ja, de stembureaus die sluiten nu echt bijna. Dus we gaan nog snel even terug naar het stemlokaal in Haarlem... waar verslaggever Tex de Wit, als het goed is, nog wat kiezers heeft gesproken. Tex, wat... Yo. Tex, heb je nou nog steeds niet gestemd? Het is al bijna 9 uur, man. Je staat er al super lang. Ja, alsof ik dat zelf niet weet. Dat zeggen ze hier ook de hele tijd. Van, oh, we hebben maar 2 stemhokjes. En u houdt er al de hele dag eentje bezet. Hè? En als ik een pizza laat bezorgen, dan weigeren ze die even naar dit hokje te brengen. Lekker democratisch allemaal, hoor. Tex, dat is geen Fanta. Dat is geen Fanta. Oh. Ik weet het gewoon echt niet. Ik ga een hulplijn inzetten. Een hulplijn? Jawel. Tex, zo werkt het niet, hè? Jawel, ik doe een 50-50. Jezus. Ah, dat scheelt dan, maar het is nog steeds wel veel. Ik ga een vriend bellen. Oh, ga je nou bellen? Kijken. Wie ga je bellen dan? Ja, hopen dat hij opneemt. Oké, ben benieuwd. Huh? Hey, Jeroen. Hoi, Tex. Hey, Arjen is er ook. Hey, dat is Jeroen Wollaars van Nieuwsuur. Ja, Jeroen Wollaars. Ja, dat is Jeroen Wollaars van Nieuwsuur. Hey, Jeroen, ik sta in een stemhokje. Ik weet niet wat ik moet stemmen en jullie hebben bij Nieuwsuur alle lijsttrekkers gesproken. Dus jij weet er heel veel van. Of wie moet ik stemmen? Nou ja, mij boeit het eigenlijk nooit zoveel. Wat ik dan eigenlijk echt doe, dan word ik gewoon heel dronken. En dan... wacht even, Tex, waar is dit eigenlijk voor? Ja, je bent live in de uitzending van Lubach. Je bent live op tv. Op RTL? Ja. Oké, nou, in dat geval... Goedenavond. Bij het bepalen van jouw stem moet je een zorgvuldige afweging maken van jouw maatschappelijke normen en waarden. Wat is dit voor gelul, Jeroen? Hier heb ik dus ook niks aan. Doei! Arjen, waar heb jij op gestemd? Ik? Ja. Ik doe gewoon altijd de eerste lesbienne van de SGP. Winning strategy. Oh ja. Tex, jij hebt nog maar een paar minuten, joh. Nee, ik doe wel gewoon dit. Oké. Ja, ik heb gekozen. Oké, gelukkig, Tex. Nou, heel fijn voor je. Ja, ik ga me invullen. Oké, gelukkig. Maar ja, met welk potlood? Want deze schrijft heel lekker. Maar dit vind ik de mooiste kleur rood. Ja, dit is zo moeilijk. Oké, Tex, succes ermee. Dankjewel, Tex de Wit. Hoe doen we het? Ja, de stembussen gaan zo sluiten. De exit poll komt eraan. 12 minuutjes nog. Tot zover, Lubach.